Nou, dan gaan ze hier dus, en dan gaan ze ook een stuk al hellen. Onder het lokaal wij. En dat is bij de sporthal. En als de raadse juist, dan is het bedoeld dat het stuk nog is. En mijn collega's kwam op de andere kant, daar is ook 1,20 meter gehad. Dus dan gaan we wel aardig bezig geweest. Je had dus je gaat er vanuit dat er meerdere bent. Nou ja, ik denk van als het meerdere ben van omdat je dit net elke kleine keer. Maar ze moet sowieso mijn leider naar boven. Daar hebben we dus geen komen. En dan, ja, dat is wel niet een beetje op de loerst in, maar van wat gebeurt, dat denken we. Maar ja, vermoeden. Bij de bibliotheek onder Brokmui is dit hier al voor de tweede keer leerd stellen. Nou zo'n 40 meter. En ook bij sporthal De Trimmer is dak leerd voort. Maar het Dockinga College is het meeste dupiëren. Het is een goede 10, 12 meter. Bovenop ek nog en op de zijkant die komt erin aan, ik een stukje in. Het is hier ongeveer plus minus 50 meter wat ze hier je waaihellen gaan. En het wetter bleef je steen, hè? Ja, het wetter blijft hier staan, maar dan komt een beetje van de afvoering, een beetje verstopt is. Maar dit is wel een moerenwet, de wien op zich, dus het is wel een moerenwet, ja, de waterbedel komt. Dus het is wel een hoekje van West-Leskijk is met inwettering. De prijs van een kilo leert is op dit stuit 95 cent. Maar de stellerij in Dokkum van in totaal 180 meter leert had de budget aan €500 west. Wils de skeer in het 10.000 euro's rent. We zorgen de laatste tijd natuurlijk hè, dat er volle stellen wordt dat het gaat om oud ijzer, metaal, maar ook om leert. Dat had natuurlijk alles te krijgen met de prijs in die je ervoor krijgen kan als je het inlevert, bijvoorbeeld bij een oud ijzerboer. Ze hadden natuurlijk heel veel moeite voor om erbij te komen. Vervolgens hadden alle leert fotsen en dat moet natuurlijk hersteld worden. En dat kan best wijzen dat er nog wetterskeer ontstaat. Koper wie ook een favoriete buurt van dieven. Maar om het heel iets meer bliksemoorlierders van het minder dure aluminium maken worden, verschoot de aandacht nooit leert. En een soort is er net rond het waan. Perin en de bliksemafleiders al halen van de dag al en ze nemen alles maar uit daar, ze kunnen alles broeken, hè? Had maar per cent oplevert. Kun je dit vaak komen? Nee, denk ik net. Dat is wel frustrerend. Ja, eigenlijk wel, want ja, je bent met dingen bezig, want je wordt goed houden, vooral met lekkageboel. En dan kom je weer en dan heb je eens gezegd, hey, dan is een stuk leer op. Ja, daar ben je dan mee bezig. Hè? En dan voor squal ook weer. Ja, het kost weer vermogen voor mattelbezuinigen, ook aan de squal. Ja, dit kost weer het genoeg. Dus we hopen dat ze de daders krijgen kunnen, maar wacht het al.